Op Korevaart begon hier in 1915 met het bouwen van een café op de grote zandvlakte, de uitbreiding. En dat is gerealiseerd in 5 maanden tijd. Het idee om het boekje te maken begon in september 2015, naar aanleiding van het indienen het predicaat hofleverancier. Want het café bestond tenslotte 100 jaar. Helaas is dit niet gelukt. Dus het idee ontstond om een boekje te maken en we hebben de oproep gedaan via de sociale media, Twitter en Facebook, om mensen op te roepen om te kijken of ze verhalen in kunnen dienen, zeg maar, van hetgeen wat ze hier beleefd hebben. In het café, de bioscoop, de foyer en uiteraard later in de jaren 80 de bios. Het verhaal is ook een klein beetje tweeledig, want het is niet alleen café Korevaart, het is ook de hele familie Korevaart en alles wat hier heeft plaatsgevonden. Ik kan wel enkele anekdotes gaan vertellen uit het boek, maar dan ga ik zo ver, dan hoef je het boek niet meer te lezen. Dus het lijkt me ook niet echt een goed plan. Ik ga deze speech heel kort houden op dit moment. Ik wil even oproepen, mijn moeder, Rika Korevaart. En ik wil mijn moeder het eerste boekje overhandigen, Café Korevaart. U weet ongetwijfeld dat het café geëxploiteerd is door opa en oma tot 1953 ongeveer. Onze oom Wim, oom Jo, en mijn vader Henk, die overleed in 1986. En daarna heeft mijn moeder het een tijdje gedaan, tot 1988. Ikzelf heeft nog een beetje de boel ook een beetje bij elkaar gehouden, tot 1995. En op dat moment, toen de bios hier boven draaide, de discotheek, was Piet bij mij in loondienst vanaf 1988, want ik had hem van de taxi afgetrokken bij Tom Verbracht. En ik denk van, Piet die kan bier verkopen. Als je taxi kan rijden, kan je ook bier verkopen. Dat was mijn instelling. Hij zegt, dat ken ik niet. Ik zeg, nou, ik zeg, dat leer ik je wel. Piet is begonnen in 1988 en runt het café sinds 1995 samen met zijn vrouw Anneke. Piet werkt dus al 28 jaar bij Café Korevaart, dus een mijlpaal in de 100 jaar. Tante Annie, je werkt al vanaf 88 en in de jaren 70 al bij mijn moeder in de huishouding. Ja, en Piet vanaf 88 in het café. Ik geef jou er ook even achter de bar, kunnen de mensen ook een beetje inkijken. Piet kon ook af en toe een beetje eigenwijs zijn, maar in de horeca geldt altijd zo, als je een sterke vrouw ernaast hebt, is gebleken, komt het 28 jaar, komt het goed. Elke kastelein heeft het dik. Dan Dani. En nog vele. Ja, Piet is inmiddels ook al met pensioen. Heeft ook al AOW. We hebben een brief gekregen. Ja. Niet van zijn moeder, maar van. Het oude gemeentebestuur van vroeger. Was een hele verrassing trouwens. Even kijken hoor, jongens, want ik was straks 67, dus ik heb bijna een bril nodig, zeg maar. Er staat boven, Piet, ik herinner me nog heel goed hoe het was in de jaren 90 na afloop van de raadsvergaderingen. In jouw café kwamen we bijeen. Even kijken hoor. In een bond gezelschap van VVD, Proostliedrecht en Partij van de Arbeid. Peter Kraaiveld, Remco van der Ven, Cor Blijenberg, Oberlein Negens, die aanwezig is, geloof ik. Rob Zuidinga, ik en anderen. Geef toch je bril maar even voor, jongen. Ja, zo gaat het, hè. Ja. Soms kwamen daar Aad de Beste en Bas Corporaal bij, maar dat ging dan weer over heel andere zaken, zoals gewoonlijk. Hoe we dan om 12 uur besloten het college op te blazen en een nieuwe coalitie te vormen.
En hoe we dat de volgende dag alweer compleet vergaten. Om de week daarna in dezelfde kroeg, op ongeveer dezelfde tijd of iets later, weer hetzelfde te besluiten. Om de dag daarna weer compleet te vergeten. Om de week daarna in dezelfde kroeg weer hetzelfde te besluiten. O Piet, wat moet het vreselijk voor je zijn geweest om dat allemaal aan te moeten horen. Alsnog mijn nederige excuus. Mooie tijden met politieke tegenstanders, maar menselijke medestanders. Hartelijke groeten, Johan Levoy. Dat was die. Op deze bijzondere bijeenkomst, jubileumbijeenkomst van het Nationaal Baggermuseum. Het is goed te zien om, dat er zoveel vrijwilligers en oud-vrijwilligers en de conservatoren van voorheen hier aanwezig zijn. Dat getuigt dat zij het museum een warm hart toedragen, maar het getuigt ook dat u het plezierig vindt om elkaar hier weer te ontmoeten. Pauline Slot, schrijfster van het boekje Museumbezoeking. Nou, dit is het echte boekje. Dankjewel. Ja, voor deze handen. Bagger is modderkleurig. Dat is niet zo heel aantrekkelijk. Wat wel kan, alles wat wordt opgedrecht op een sokkel zetten en als kunst verkopen. Ik zag hierboven in de vitrine zag ik een schedel liggen. Nou, zulke dingen, zet het op een sokkel en je verkoopt het in de winkel. En voor vrouwen is er ook iets te bedenken. Voor hen kan riviermodder als luxe verpakt beautyproduct worden aangeboden. Ja. Ze weten toch niet dat daar zware metalen in zitten. Ik wens jullie alle goeds. En nog eens 40 prachtige jaren in dit mooie gebouw, ook als die ondergrondse entreehal er nooit komt. Dank u wel. Ik vind het ontzettend bijzonder om hier te zijn. Ik weet nog dat mijn vader hier mij rond leidde door de Baggertuin toen ik nog een klein meisje was. Dus het heeft voor mij hele bijzondere herinneringen. Mijn vader is hier aan de dijk opgegroeid. En is vanaf 13-jarig jongetje de baggerindustrie ingerold. En we hadden een paar maanden geleden een kunstproject in samenwerking met de Reizende Dichters. Zij hebben een paar gedichten geschreven en die heb ik op muziek gezet. Nu wil ik graag even laten horen. Na de hoos keert de luwte, maar iedereen is bang. Want het lijkt wel voorbij, maar je weet nooit voor hoe lang. Na de hoos komt de stilte en winterliefde weer. Maar wat blijft is de kilte, die verdwijnt nooit echt meer. Maar zij konden voorspellen of de dijk het houden zou. Ze hadden kunnen vertellen, het water is te koud. En als je nu nog leeft, heb je dan geluk gehad? Na de hoos komt het ongeloof. Geen God kon voorkomen dat de armen weer beroofd. Elke toekomst werd ontnomen.
de hoos kraamt het gezag. Ineens een ander lied, maar altijd vals uit winstbejag en er niet uit verdriet. Maar ze zijn te laat gekomen, zodat je om je kinderen treurt. Soms dan mag ik hopen dat ook hen eens wat gebeurt. Geluk gehad. Maar niemand zal vergeten als de wind weer dat de macht met dat geweten zich tot zo'n moraal verlaat. En als je nu nog leeft, heb je dan geluk gehad. Maar niemand zal vergeten als de wind weer dat de macht met dat geweten zich tot zo'n moraal verlaat. Nu de wond nooit meer zal helen, weet ik het antwoord op de vraag. Als je nu nog leeft, heb je dan geluk gehad. Vond je dit nou een leuke video? Geef dan even een duimpje omhoog. Wil je nou nog meer lokale televisie zien? Abonneer je dan op het YouTube kanaal van Merwe TV. En vergeet ons ook niet te volgen op Facebook, Twitter en natuurlijk onze website merweRTV.nl.